Ik kan zeggen dat toen ik haar een paar jaar geleden voor het eerst ontmoette, dat ik bijzonder getroffen, geïnspireerd raakte. Ik heb altijd al zelf heel veel gehad met de kleur blauw. En je ziet maar weer, als je ermee bezig bent, dan wordt het steeds meer, dat gaat vanzelf. Maar toen wij elkaar ontmoetten, het was net op een moment in mijn leven dat ik dacht van, ja, welke kant ga ik nou op? Ik ben altijd aan het werk geweest, maar mijn creatieve kant, wat doe ik daar eigenlijk mee? En zij heeft mij zo geïnspireerd met haar conceptual art, dat ik een soort route gevonden heb. En die route zijn wij samen aan het bewandelen. En nou, ik moet zeggen, dat heeft echt heel veel extra betekenis gegeven. En ik moet zeggen dat ik daar echt heel veel van geniet. Ik denk dat we nu, ik heb Bella al geïntroduceerd, dat we gauw gaan beginnen. Bella gaat ons wat vertellen over het Blaauwisme. En nou ja, ik laat het verder aan jou over. Bella, ik geef graag het woord aan jou. Thank you, Noor. Hello, everybody. Thank you, Noor, for introducing me. Okay. Ik ben Bella Blaauw. En ik ben heel erg blij om hier te zijn. Ik spreek een beetje Nederlands, of nou ja, redelijk goed. Dat komt door mijn vader. Mijn father's family, de Blaauw family. Zij spraken vroeger altijd Dutch thuis. So, ik heb geleerd om Nederlands te praten met mijn vaders familie. In tegenstelling moet ik zeggen tot mijn moeders familie. Dat is de Zilt-familie. Zij praten geen Nederlands. Mijn grandfather, hij wilde echt American zijn. En hij wilde niet laten merken dat hij immigrant was. En hij sprak geen Nederlands. Maar soms kwam het hem wel goed van pas. Want hij werkte in de food business. En als hij negotiated met Douwe Egberts voor inkoop van koffie in Saudi-Arabië, dan kon hij verstaan de Dutch salesman. You know the story. The Dutch salesman and what they were, discussing with each other. And so hij wist the lowest price. Smart guy he was. But that is a side story. Ik heb Nederlands geleerd met mijn vaders family. En het was een beetje weggezakt toen ik Noor ontmoette, maar wij hebben samen weer dat omhoog gebracht. En nu gaat het wel goed, hoop ik. Oké. Ik wil jullie graag wat vertellen over mijn exploraties in de kunst. Over hoe het Blaauwisme daar de lead in nam. En over hoe Noor en ik ons project Blue is Me hebben opgezet. En over waar wij nu zijn. Onze eerste exposition hier in de Project Gallery in Loon. Maar voordat ik dat doe, ik zal eerst een klein beetje vertellen over mijzelf. Ik ben conceptual artist. Ik denk in concepts. Ik ontwikkel ze en ik organise kunstprojects vanuit die concepts. Ik ben geboren in Culver City, is ook een plek in California. I'm still single. En ik woon in San Francisco in een art community. Ik ben enig kind, net als Noor. En mijn enige familielid in the United States is Bruce Seald, my uncle. And that is because my grandparents and my parents unfortunately have died. And
nou, het is niet helemaal waar. Ik heb ook nog Blaauw familie, maar ik heb geen contact met die familie. Ik zal niet vertellen, het is een lang verhaal. Maar goed, in ieder geval, toen ik Noor ontmoette 2 jaar geleden, ik was heel blij, want ik had ineens hele grote, nieuwe, international familie erbij. En ik ben echt blij jullie allemaal te ontmoeten vandaag. You know, art has always been and will forever be my life. And my mother, Christina, zij heeft mij echt gestimuleerd om art te gaan studeren. So, ik ging naar Berkeley University en ik heb daar art practice gestudeerd. En ik heb veel geleerd, ook veel lol gemaakt, maar ook veel geleerd. En de belangrijkste dingen die ik heb geleerd zijn mijn eigen rules en mijn eigen opinions maken. In kunst, everything is possible. Kunst has no limits. So volg je eigen weg. Hè? Dat is heel belangrijk. Zoals meer creatives hou ik mij bezig met nature, environment en sustainability. En tijdens mijn studie at Berkeley was ik al bezig met art projects waarin ik mensen wilde confronteren met de negative consequences of modern society. En waarin ik mensen wilde inspireren met creative solutions for a sustainable future. Na mijn studietijd, ik ging terug naar San Francisco en toen ontmoette ik daar Tong Zhu. And Tong Zhu is a Chinese Canadian from Vancouver and hij is a software engineer in the gaming industry. En hij is echt een brilliant guy en hij heeft mij meegenomen naar in zijn virtual world. En hij is zo brilliant. Hij kon mijn gedachten visualiseren. En ik wist echt niet meer wat echt was en wat niet. En dat heeft mij aan het denken gezet over het begrip werkelijkheid. Your reality is niet mijne. Snap je? Het is, ik sta hier en ik zie jullie. En ik interpreteer jullie faces. En, maar het blijft de vraag of jullie denken wat ik denk dat jullie denken. Right? Of bijvoorbeeld jullie twitter wat. Of jullie zetten iets op Facebook of een artikel op Wikipedia. En dan het staat op internet en mensen lezen dat. En gaan niet nadenken of niemand checkt het. Right? So, nemen het voor lief. En daar heb ik mee gewerkt in ons project Blaauw. Ik heb samen met Tong Zhu een filmpje gemaakt. En dat hebben wij op YouTube gezet. En in dat filmpje zie je een oude factory. Zie je blauw gespoten met verf. Helemaal, echt van boven tot onder. Pardon. En we hebben achter in de factory hebben wij een, it's a copy, but de nachtwacht van Rembrandt gezet. Zo, maar je ziet dus dat de nachtwacht helemaal onder blauwe verfspetters komt. En dan de reacties. Oh shit, a masterpiece is destroyed. Who the fuck did this, you know? Heel veel boze reacties gekregen. Maar waar gaat dit over? Weet je, is dit een filmpje? Is het een truc? Of is het werkelijkheid? Is het echt waar? Bestaat die fabriek echt? Nou, niemand die daar verder over nadenkt. En zelf
zelfs de art critics schrijven daarover in the newspaper dat it's a shame and this new project of Blaauw is disgusting. So you know what I mean? Iedereen heeft zijn eigen reality. En misschien wordt het tijd dat wij anders gaan denken over reality. Misschien moeten wij change our opinions about eigendom, rechten, exclusiviteit, relations and different realities. Maar veel mensen zijn bang om de gevestigde waarden te verliezen, want zij zien niet wat daarvoor in de plaats komt. Old society is in verval. En dat doet zeer. En het oude denken moet plaatsmaken voor nieuwe mindframes. Maar dat roept spanning op. En wie de vinger op de zere plek legt, as you say in Dutch, meets aggression. Maar dat probeer ik wel te doen met mijn conceptual art. Ik probeer te laten zien ik probeer de waarde te laten zien van verandering en van vernieuwing. En ik probeer te laten zien dat change de basis is van ons leven, van ons bestaan. En ik probeer ook te laten zien dat juist in die change de meerwaarde ligt of te vinden is. Because de Heraclitus, de oude Greek philosopher, zei al, verandering is de enige constante. So, als wij change meer als permanent movement zien en van daaruit denken in profit, niet denken in profit, maar in added value, toegevoegde waarde, dan krijgen mens en nature een betere kans op beter leven. So this way of thinking is woven into my Blaauwisme. And Blaauwisme is niet alleen een art movement around the color blue. Het is ook een veel breder, eerder global movement die ook in science and economy tot uiting komt. Denk bijvoorbeeld aan de blue economy die nu in opkomst is. Blue economy is a circular economy. En daarin neemt recycling een belangrijke plaats in. Recycling bleek een enorm effectieve weg voor waardevermeerdering en duurzaamheid. Dus recycling ben ik ook gaan toepassen in mijn Blaauwisme. En the effect surprised me. En ik kan daarover wat vertellen aan de hand van mijn eerste project. Wat ik deed in 2007 in San Francisco. En dit project heette Next Life. And was about recycling art and humanity. The bottom line was dat ik in dat project mensen hielp zichzelf als het ware te recyclen door hen kunstobjecten te laten recyclen. Hierdoor ontwikkelden zij hun creative site. En zij kwamen tot nieuwe en vaak ook succesvolle levenskeuzes. En de deelnemers waren allemaal mensen die niet meer werkten. They were retired or they lost their jobs. En zij waren op zoek naar nieuwe, zingevende werkzaamheden. En door aan de slag te gaan met hun creative site, zij kozen voor nieuwe beroepen en nieuwe levenswijzen. En er is zelfs uit deze project is er een art community ontstaan. En die heet Next Life Art Community. En daarin
worden werk en wonen en kunst samengebracht. En uit deze community is weer de nu allergrootste online art community ontstaan. En dat is deviantart.com. Misschien dat jullie dat kennen, maar dat is een online art community met, en dan moet ik even kijken, 266 miljoen kunstwerken en 28 miljoen kunstenaars en kunstliefhebbers van over de hele wereld. Maar dat is ook gelijk het punt waar Tongzu en ik zijn gescheiden. Want hij werd opgeslokt door deze online art community. En ik koos om toch in het echte leven verder te gaan met mijn art project. Maar recycling art is en blijft een enorme belangrijk issue in de Blaauwisme. En straks op de exposition kunt u werk zien van mij en van anderen dat ook recycled is. En ik zeg altijd, I'm no painter, I'm a composer. En Noor calls it veranderkunst. Zo, ik heb het steeds over Blaauwisme, maar wat is dat nu precies? Well, there zijn two things that you have to keep in mind. One, het gaat om de kleur blauw in relatie tot our social and natural environment. En twee, het gaat om de morele dilemma's in relatie tot de veranderingen in onze tijd. Die twee dingen verwerk ik in het Blaauwisme. En also in het Blaauwisme ben ik meer een composer dan een artist. Als conceptual artist breng ik verschillende creatives bij elkaar around the color blue. Ik doe small interventions die leiden tot discussies en daaruit worden de dilemma's van nu zichtbaar. Is het Blaauwisme een kunststroming? Yes and no. Voor mij het is een label voor verschillende kunstuitingen die met elkaar samenhangen in expressie en kleur. Times are changing en kunstenaars zijn daarbij altijd al trendsetters geweest. In de kunstgeschiedenis, maar ook in modern art. Kunstenaars werken en werkten veel met de kleur blauw en ook vaak vanuit morele dilemma's. En denk bijvoorbeeld aan de oudere Europeans, Yves Klein, Kandinsky, Chagall, or more recent Andy Hemingway and James Turrell, or hier, zij komen uit Amerika, maar hier in Brussels we have Fabre and Katharina Fritsch from Germany. So, de color blue heeft altijd een prominente plek gehad in art en literatuur. En het lijkt alsof die plek steeds sterker wordt. En maybe dat is ook waarom Noor en ik, Anti-Noor, I have to say, Anti-Noor en ik zo instant klik hadden. Dat is niet alleen de sealed jeans, maar ook de kleur blauw. Zo, nu het is tijd om te vertellen over ons project Blue is Me en over hoe Noor mij gevonden heeft eigenlijk. Het is een complex verhaal, maar ik ga proberen dat kort en bondig te vertellen. Wij moeten terug naar een kerstdiner in 1945, net na de oorlog. Een kerstdiner van de familie Seelt. En het was een heel bijzonder kerstdiner, want iedereen was er. Ook al waren veel
al verspreid over verschillende continenten, kan ik zeggen. En er was oorlog geweest, maar Noor's vader Bob was there. En zijn zus Trudy, die woonde in Londen. En hun broer George, my grandfather, was daar ook. Want die woonde al in Californië, maar die had als echte American gevochten tegen de Duitsers. En goed, zij zaten allemaal aan tafel, maar het ding was dat zus Trudy was zwanger. Maar zij had al 5 kinderen en zij was arm en haar man was nog niet terug uit Duitsland. Dus zij had probleem met nog een extra kind. En toen heeft George, my grandfather, gezegd, ik wil dat kind graag wel adopteren, want wij kunnen geen kinderen krijgen. En zo lijkt een mooie oplossing te zijn. Zo dat is wat is gebeurd. George heeft, toen hij terugging naar Californië, heeft een klein meisje meegenomen, Christina. En Christina was my mother. Maar een aantal jaar later is my grandfather terug geweest in Nederland, ook voor werk. En hij heeft toen veel kunst en antiek verzameld. Uiteindelijk ging hij weer terug naar Californië, maar kon niet alle kunst meenemen. En toen heeft hij zijn broer Bob gebeld. En zegt, we moeten wat afspreken, ik kan dit niet meenemen. Wat gaan we doen? Toen is afgesproken om de antiek en de kunst in Nederland op te opslaan. Ja, opslaan. En toen hebben zij bedacht dat Noor en Christina, zo hun dochters, zij zouden erfgenamen worden daarvan. Maar helaas, mijn moeder is overleden en nu was ik erfgename. En dit is dus het moment dat Noor erachter kwam van mijn bestaan. En zij heeft mij toen gevonden met hulp van executeur testamentair. Difficult word. Well. En nu, ik heb ineens hele grote international familie erbij. En dat vind ik echt fantastisch. Family tree vol creatives en verspreid over de hele wereld. Australia, South Africa, South America, Canada, States. Noor calls it a patchwork family. And so different genes brought together by life. Actually. Toen Noor en ik besloten om samen in Holland een conceptual art project op te zetten, wij wisten meteen, family is big issue. Het moet gaan over family. En zo zijn wij begonnen het project Blue is Me met een event gallery hier in Loon als basis voor expositions en projects. En vandaag wij hebben onze eerste exposition en onze eerste publication. Dat is Blue is Me and My Family. En voor dit project, our Patchwork Family Network, leverde ons 20 creatives. 14 from Holland, 3 van Canada, 2 from Australia en eentje van de United States. En straks gaan jullie kijken naar hun kunst. En ik zou jullie willen vragen om te kijken vanuit het blueïsme. Ja, dus en dat je kan afvragen van wat is kunst en wie is hier de kunstenaar? Hoe is de color blue hier gebruikt en welk verhaal wordt verteld? Welke dilemma's voel ik bij dit werk? Hè?
worden er grenzen overschreden? En het laatste, welke gevoelens roept het bij mij op? Vind ik het exciting en fun? Of voel ik mij bedrogen? Of wil ik meedoen of weglopen? Dat is denk ik interessant om dat af te vragen. Okay, so as you can see, for mij, het Blaauwisme is a drug. Het is verslavend en ik denk dat door selective perception jullie gaan vanaf nu ook steeds meer blauw zien overal en misschien ook meer over nadenken. Oh, there goes my poem. Maar vandaag is een goed begin omdat iedereen al zijn best heeft gedaan om blauw te kleden. Dat is heel leuk. Maar voor mij is het genoeg als ik jullie een beetje triggerd heb voor de kleur blauw. En misschien ook een beetje onzeker heb gemaakt over reality. Because wat ik in het begin al zei is, your reality is not mine and my reality is not yours. Oké, so ik wil graag afsluiten met een poem van Rilke over de blue hortensia. Hij staat ook hier vooraan, is my favorite flower. En want alleen de poetry kan zeggen wie wij zijn en what reality is. Maar daarbij laat poetry zich wel ook inspireren door photographers en painters. En zo ontstaat total Blaauwisme. Oké, ik heb heel hard geoefend op dit gedicht in het Nederlands. Ik hoop jullie begrijpen. So, please close your eyes and see the picture. Als het laatste groen in een pot verf is er in het blad iets dofs, zo schraal en droog als touw. Achter de bloementrossen die een blauw niet dragen, maar het spiegelen van ver. Die vage spiegeling is triest, als zou iedere tros haar liever zien verdwijnen. En als in oud blauw briefpapier verschijnen er vlekjes geel in, violet en grauw. Verkleuring van verschoten kinderschort die niet meer dient, niet meer gedragen wordt. Je voelt, dit kleine leven duurt maar even. Dan lijkt het blauw opeens sterk te herleven in een van de trossen en je ziet een roerend blauw dat met het groen geniet. Thank you so much for your attention. En ik hoop dat jullie zometeen van roerend blauw gaan genieten. In blue is me and my family. Dankjewel, Bella. Ik hoef hier niks meer aan toe te voegen. We gaan naar de expositie en die gaan we natuurlijk wel officieel openen. Dat begrijpen jullie wel. Even kijken. Wachten, hij is nog niet klaar.